Welkom bij een nieuwe uitsturing van het programma Mijn Talent, Dien Talent. Het programma waar 2 talenten elkaar moertje. Joert zorgen we bij een schaatsen en een harp spelen. Mijn naam is Mark Veenstra, 15 jaar en mijn talent is harpspelen. Hoi, ik ben Margriet Gerritsma en ik ben een schaatster. Ik schaats al ongeveer rond 8 jaar. Dit jaar wil ik natuurlijk weer alle NK's halen voor de junioren. En wie weet later nog een grotere toernooi in Meidwa. Zullen zij er in slagje elkaars talenten uit te nemen en krijgen zij daarvoor een gouden, een zilveren of een bronzen medaille. Daar komen ze aan. Hoi, ik ben Margriet Gerritsma. Ik ben Mark en ik speel harp. Oké. Nou Margriet, nou gisteren met je leren harp spelen. Wat vies ervan? Ja, het is heel wat anders als schaats, maar het lijkt me hartstikke leuk. En zoals jij er een instrument bespelen? Of harp ja, zelfs? blokfluit of squallen, maar dat is het wel. Ja, dit is heel wat anders, hè? Ja, heel wat anders. En Mark, nou gisteren schaatsen leren. Wat zou je ervan? Nou ja, dat is ook wel leuk. Dat hebben we wel eens met school gedaan. Oké. Dus speciaal iets met schaatsen voor water. Dan moest Oh je ja, precies. rondjes schaatsen en dan kreeg je er geld voor. En nou ja, geld, dat ging naar het goede doel. Maar, Ja, ja. maar Nou, ja. verder niet... Nou, niet echt qua wedstrijden of zo. Nee. Oké. Nou, dan zullen we het zo meteen zien. Want we gaan zo meteen naar Heerenveen Tialf. naar Tialf. Ja. Nou, mooi Mark, dan gaan we er heen. Oké. Oké. We zijn nu in Tialf. En Mark, ik zal jou even schaatsen leren. Ik heb pak bij me. En dan moest je eerst maar even aantrekken en dan heb je straks de opdracht. De bedoeling is dat we eerst even een paar keer in de west gaat. Dan kijk ik even zien hoe snel als het ongeveer kan strijden en hoe goed. En dan kan ik inschatten hoe snel als het misschien dit rug eindelijk kan strijden. En dan zie je dat binnen een bepaalde tijd kan helpen. Oké. Maar ik denk dat ze eerst maar even pikken moest oefenen. Ja, dat denk ik ook. Zullen we daar maar mee beginnen? Is goed. Oké. Nou ja, we zijn hier nu in een muziekschool, in een muzieklokaal. En nou ja, het is de bedoeling dat jij straks een liedje gaat spelen. Nou, laten we samen een liedje spelen. Oké. Nou, je ziet hier dus allemaal snaren. Ik weet niet hoeveel deze heeft. Ik denk, dat heb ik niet nageteld. Maar dat lijkt me er 38 snaren geloof ik, want dat heeft mijn harp ook en deze is even groot. Nou ja, we gaan dit liedje spelen. Dan heb ik maar verkeerde hand, toch? De duim. Nee, dat is met de rechterhand, Oké. dus dat is goed. Of ja, normaal hoor je dat hier te spelen, maar we doen het wel even zo om te oefenen. Oké. Want veel mensen denken dat het harpspelen gewoon met zo doen is. Ja. Maar ja, eigenlijk doe je dat bijna nooit. Oké. Dat is een techniek, het heet een glissando, maar ja, dat klinkt ook weer een beetje anders. Altijd gewicht tussen achteren, gewicht op hakken een beetje proberen. Dat is heel moeilijk in het begin, hè? Ja, oké. En dit is eigenlijk een beetje ongeveer de goede houding, hè? En dan moest je natuurlijk proberen om nou zijwaarts over te hebben. Dan, ja, net naar achteren, maar zijwaarts. Oké. Ik denk dat het beter eerst op gankers komen en dan proberen die houding aan te nemen. Hoop ik. Ja, het zal het proberen? Oké. Die kant op.
Nou, ik denk dat we genoeg geoefend hebben. Hoe is het zelf gaan? Ja, redelijk goed. Redelijk. Kan beter, want dat ligt misschien ook aan de schaatsen, want die zijn iets te groot. Ja. Ik vond het hartstikke goed gaan. En ik denk dat het wel klaar voor best om een 100 meter voor de tweede opdracht te gaan. Als het een wedstrijd was, dan was de muts op, hè Mark? Ja, ik heb geen muts. Ik zit achter op die pak. Oh, dit. Ja? Zie je er goed onder? Dus is de les van ondertussen. Na de start. Ja, daar ben ik al. Klaar. Af. Nou, dat vind ik hartstikke goed gaan, want ik deed eigenlijk niks. We hebben nu even geoefend. Hoe vond je het gaan? Nou, ik vind het wel heel erg moeilijk. En nou ja, dan gaan we nu de eindopdracht doen. Dat is nou ja, het liedje Vader Jacob, dat je net ook geoefend hebt. Alleen dan in je eentje. Mark, Margriet heeft krijgen harpspelen, Vader Jacob, volgens mij vlekkeloos. Wat voor medaille jou stoot aan haar? Nou, ik geef haar een gouden medaille, want het was de eerste keer dat zij een instrument speelde. Ja. Dus daar vind ik het heel goed dat zij dit gedaan heeft. Oké. Dankjewel. Gefeliciteerd. En Margriet, Mark heeft natuurlijk ook schaatst. Ja. En welke medaille krijgt hij daarvoor? Nou, volgens mij is het volle seconden die stroom. Oh, 15. 15 en ik zei 24, dus hij is erom helle. Ja. Dus hij is de gouden medaille verdiend. Alsjeblieft. Oké, nou super, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Dankjewel, dat ik. Ja, dankjewel. Deze week hier we een speciale combinatie van talenten. Een aflevering met valse noten en pijnlijke momenten. Na je week binnen de wet 2 orentalenten. Hoe zoen zij het dan? Dat zeggen we de volgende keer.